15 maanden, zeg maar 500 dagen, volgt de Tegelse Sahed al-Sargnini de oorlog in Gaza op de voet. Wat wordt er nu verteld? Nu wordt verteld zeg maar, dat heel veel mensen zijn aan het hopen dat na zondag het gewoon de goede kant omgaat en dat het zeg maar, niet opeens weer slecht wordt. Feestende Palestijnen die in Nederland wonen. Volgens Sahed is het nog te vroeg om te vieren. Voor mij voelt het alsof iets slecht nog gaat gebeuren. Dus ik wacht wel even zeg maar, totdat het zondag is, de dag waar het echt officieel is. Ik heb een soort van trust issues ontwikkeld. Ik ben bang dat als ik nu erin geloof dat het tijd is om te vieren, dat ik dadelijk weer teleurgesteld word en dat meer mensen doodvallen en zo. Israël en Hamas moeten het eens worden over de uitwisseling van Israëlische gijzelaars en Palestijnse gevangenen. De Joodse Maastrichtenaar Bram Konings woont sinds 2 jaar in Israël. Nou, er is eigenlijk met gemengde gevoelens gereageerd. Aan de ene kant zijn mensen blij, verheugd, hoopvol dat er een aantal gijzelaars gaan terugkomen naar huis en terug naar hun geliefden. Maar aan de andere kant heerst er ook onbegrip, bezorgdheid, zelfs woede. We staan immers op het punt om opnieuw een akkoord te sluiten met een terroristische organisatie, met Hamas. Bram in Israël en Sahed in Tegelen. Het zijn beide twintigers, jonge mensen van dezelfde generatie die leven in een wereld van verschillen. Ondanks een brute, barbaarse aanval van Hamas op 7 oktober moeten we nu toch weer toegeven. En krijgt Hamas uiteindelijk toch weer zijn zin. Dus het is echt een dubbel gevoel, gemengde gevoelens. Het is wel hoopvol. Ik hoop, het is wel een betere situatie dan bijvoorbeeld nu. Maar nog steeds is het een goede situatie. Nee, ze hebben de basisdingen niet. Elektriciteit niet, huizen niet, water niet, eten zelfs niet. Dus ja. Even kijken. Bram Konings blijft wonen en werken in Israël. Sahed al-Sargnini kiest voor een leven hier. Volgend jaar gaat ze studeren in Den Haag. Wat de toekomst brengt voor Israël en Gaza is op zijn zachtst gezegd nog onzeker.